De Zontes 150X is uitgerust met een automatische start-stopfunctie. De motor schakelt automatisch uit wanneer het voertuig tot stilstand komt, maar de start-stopfunctie wordt op dat moment niet uitgeschakeld. Door het draaien aan het gas start de motor opnieuw. Voor de veiligheid moet de automatische start-stopfunctie voor het tanken worden uitgeschakeld, hetzij door de noodschakelaar, kill switch, uit te zetten, hetzij door de zijstandaard omlaag te zetten. Pas nadat de start-stopfunctie is beëindigd, kan het slot van de brandstoftank normaal worden geopend. Only after the automatic start-stop function exits can the fuel tank lock be normally opened.